Ja, het laatste komboer hangt. Beleid mij? Ik ben er hartstikke blij mee. Uit de schroeven, zeiden we dan niet Fries. In juni 2021 werd besloten dat 24 dorpen uit de gemeente Noord-Eerst-Friesland nieuwe kombioten krijgen zoen, maar daarop alleen de Frieske namen. En zo'n tevreden hing je ze al je. De menings in nieuwe weer hoe deze stap binnen verdeeld. Dat vind ik niet handig, maar we wonen tenslotte in Nederland. Dus ik vind Fries prima, maar ik vind wel dat de Nederlandse naam eronder moet. En vooral voor vrachtwagenchauffeurs en toeristen, dat ze duidelijk kunnen zien van in welke plaats ze zijn. Je vindt het wel mooi dat het alleen de Frieske naam is? Ja, ik vind het wel mooi. Dat wel. Ja, reacties ben natuurlijk altijd mengd. De ene vindt het mooier als de oren, maar ik heb voornamelijk een heel soort positieve dingen. En ik meestal zei van nou mooi, dan ben we van de betezing aan. Nou is de meesten duidelijk, het is naar je weer, het is juist een naaitjerk, klaar. Een project van deze proportie smiet vanzelfs wel de vraag op wat zo'n boert nou eens kost. Er zit natuurlijk een heel stuk productie bij en ja, je moet het even ophingen, het moet beplakt worden, het wordt koten. Ja, daar heb best wel wat werk van. Maar ja, het kost wel, een boot kost wel rond de €150. Dan moet je wel nog rekken iets van €100. In totaal kost het project zo'n 4 ton. Maar nevens de wethouder lijkt het wel wat nuanceerder, want dit is net alleen voor de kombioten. Om en bij de 4 ton inderdaad. Daar zitten dus de komboorden bij in, de bewijwijzering. Maar ook de hele verhoring in de basisadministratie, alle ambtelijke oeren. Dus eigenlijk al het werk wat er ondien is voor en na en tussenin zit erbij in. En daar moet ik eerlijk bij zeggen dat we er een heel soort stiepen van krijgen van de provincie. Dus daar ben ik subsidies voor en herindelingsgilden die er ook bij helpen. Soeboer vindt dan ook dat de mensen benam zien moeten naar wat het project opsmeet. Ik denk dat wat het opsmiet volle wichtiger is. Namelijk dat je zien dat je grutsk bent op je taal. Dat je die taal een officieel plak jou. Dus we hadden altijd hoe de gelijkheid van talen. Nou let je het echt zien dat hier in dit gebied de gebiedseigen taal zichtbaar is.